Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Joyous strains prolong, what the gladsome tidings be, which inspire your heavenly song. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come adore unbended knee, Christ the Lord and newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. We willen de 12e stoop, het laatste eind van deze overzaal. En mij het een klein beetje nog te waarholen van aanvang. Als we aanvangen deden van de eerste stoop. En sommige mensen vragen mij, waarom naamst u dat 12 stopen? Wel, ik zei manchmal, wie brokken stopen? Wie brokken van de eerste aan te vangen en wie moeten opklauteren, ja? We hebben even beelden in de Bijbel. Jacob, die zag ook in zijn droom, maar eenmaal stopen, ganz bij om hemel. En komt het door van het niet. Waar ik dit idee van de 12 stopen heb, komt het uit AA-groepen programma, die had 12 stopen. En zo hebben mensen frisse beker gemerkt, waar die 12 stopen binnen zijn. En ze staat wieder haak en wordt opgesteld ook van 12 stopen. En wat daarvan komt uit uiteindelijk Leben programma uit. Wat we in Luz en Camino leren deden. Maar dit meeste is niet van dat. Maar ik dacht zo, ik wil dat ook in 12 stopen hebben. En ons leven jet in stopen, ja. Ik zei manchmal, wanneer we in problemen zijn, of in schwierigheden, dat we zelf zijn maar eenmaal, we zijn hoe voorbij staat. We vingen het niet traag. Dan brok we de rechte stoppen te nemen om daar weer uit te komen. Zoals we uit een lach uit kruipen willen, of op een dakknap kruipen willen, brok we dan een ladder aan te zetten en dan door we van de eerste stop ontvangen naar huis. Ik heb hier een woont hoeveel die stoppen aangemerkt wat we hebben. Zo de eerste stop weer, wer zie ik? Wer zie ik körperlich? Wer zie ik fleischlich? Wer zie ik geestlich? Wer zie ik zuilig? Zo dat is een ding wat we brokken te herkennen, dat we zijn mensen, van hier gemerkt. En dat we God lichten doen door hem geest. En we zijn een zuil wat in eeuwigheid blijven dat. Zo dat is de eerste stap. Het nächste is dat we kennen niet alleen. Want we zijn dat we in een verloren toestand zijn, wat van Adam en Eva ontvangen deed. Dan moeten we ook toestaan dat we kennen allmählich alleen uit het lach uit. Deze verdammnis, waar we zijn aangekomen, durch onze wil, ja. Dat hebben we niet alleen uit. Dat is ook een stap. Dat brok we te herkennen, dat we brokken naar wat? Naar almachtige kracht. Naar almachtige kracht wat even ons is, ja. En dan de nächste stap is dat we ook werkelijk deze verwandeling merken doen. Waar je gebeurd kunnen zijn, omdraaien,
Sinnesänderung. Wie man anders schon fangen zu denken. Und dann, der nächste Stopp, habe ich noch an Depression. Bedrückt sein. Weet je wat, dat is vandaag sehr viel. Zodat wir der vierte Stopp. Und dann haben wir den fünften Stopp von unserer Verzweiflung, wo wir beinahe leben. So, wenn wir dann auch ans Sinn gedreht haben, dann brauchen wir unsere Verzweiflung loszulassen. Und wir müssen wirklich auf den Grund Jesus Christus, auf den Eckstein, da anfangen wieder zu gehen. Das erste Stopp, lebst du, was du glaubst, oder glaubst du, was du lebst. So, was macht der Unterschied, dass wir wirklich den Glauben auf die Wahrheit setzen und am ersten Entscheidungen machen, dass unsere Seele kann glücklich sein. So, und dann haben wir den siebten Stopp. Was ist dein Ziel? Wo ist die Hand? So Menschen, die sind, wenn die ihre Sünde los sind, dann feilen sie so glücklich. Und dann müssen sie noch ein Ziel machen. Wo will ich hin? Wo gehe ich hin? Ja, und dann der achte Stopp ist auch noch von unserer Geldverwaltung. Und das ist auch ein Ding, was von diesem Tag sehr wichtig ist, dass wir aufrichtig und treu mit dort verhandeln tun. Da sind viele Menschen, die sagen, sie sind wahre geboren. Da sind viele Menschen, die sagen, sie sind glücklich, sie sind bekehrt. Aber sie sind deep ohne Schuld, dann haben sie nicht gekommen am Deib. Und manch einer von Besitz sagt, das ist ein antreuer Mensch, hält sich von Christ. So ist es nötig, dass wir dort lernen, dass wir in den geringen Dingen treu sind. Nein, der Staub ist dort, wie so eine Dinge auch trage merken. Schuld in Ordnung bringen, Regeln, ja, wo wir uns anderen verschuldigt, dass wir da bare Gott merken tun. So, das braucht auch in uns Leben. Das ist auch ein Staub. Und dann haben wir den 10. Staub, das moralische Schutz nennen wir das, ja. Das ist so sehr viel unmoralisch von der ersten Tag in der Welt. Und dass wir da auch Erkenntnis kriegen an, was ist Gott sein Plan für uns, ein reines Leben zu führen, wo wir können glücklich sein. Und dann haben wir den 11. Stopp, das ist die Gemeinschaft am Gebet mit Gott, können wir sagen. Ja? Das ist der 11. Stopp. Und der 12. haben wir, wo do wir das nicht bringen? Was do wir mit dort? So, ich sage, Gottes Wort lehrt uns sehr klar, dass wir sind der Tempel Gottes. Den Stopp haben wir auch bekommen. Gott selbst sagt, dass er will an uns Hort wohnen, oder er will sein Gesetz in uns Hort anleihen. Dann sagt er will uns Gott sein und wir sollen seine Kinder sein. Er sagt, er selbst will mit uns vertalen, mit uns Gemeinschaft haben. Er will uns alle kennen von Klasse und Geratzen. Und es soll nicht mehr bedacht sein, dass wir brauchen Priester und andere Prediger und Älteste und Pfarrer oder whatever, wo uns erklären, wo wir Gott können finden, wenn es will uns selbst kennen. So, und das trägt nur der 3. Stopp, wo wir reden von wahre geboren worden. So ja, das Stopp für Stopp wieder. Und von der an werden wir diese Stopp bechecken an Zeugen. Der Strom von Leben, kann man sagen, ja. Er hat viel Versen gegeben, wo das sagen wird, dass wir sind der lebende Strom. Johannes 7, Vers 38, da redet auch von das. Wenn wir waren Gott sein wird, utleben, ja, no leben, oder gehorsam sein, dann war ein Strom von Leben jetzt, wo wir dann zurückkommen. Überall. Das ist ein Ding, was ich glaube, wir haben das 5-mal al ein bisschen von Zeugen. Wir haben hier ein paar Stück, was ein Zeugnis gaben. Und von der an werden wir ein bisschen wiedergehen, und das Strom lebt da in uns. Rand oder Eva, oder der nicht. Wenn du ein Kind Gottes, dann musst du sagen, jo, aber und was weißt du dort? Kann Gott die brücken? Wir können sagen, aus einer Ruhe oder aus einem Schlauch, wo er sein Strom leben, je wo er heranlässt. Und du darfst nicht mal dem Hahn wängen, wo Gott wird dem Hahn wängen, wo er will. Und das handelt sich um Bekennen und Zeugen. Wir haben das 4-mal sehr von Bekennen und Zeugen.
We willen vandaag een klein beetje wieder gaan met dat. Nächste ding wat ik had, is boven nog een beeld. Je hebt dat beeld van deze man wat er zeugen dat, betjanen kunnen zijn. We hebben in Vars kleine Bibel dat we zullen op zo'n weg ons licht dagen laten, dat die mensen worden God prijzen. En veel Klasse had ik al zeggen van, dat we niemals wel op zo'n weg zeugen, dat ons geloof wordt, veel meer op zo'n weg, dat God geloof wordt worden. En ik heb hier een beetje een beeld gemaakt. Deze is een persoon wat Jezus Christus bekend in Matthäus 10 vers 32, waar het zegt, we wat aanbekenden, we wat Jezus bekenden voor mensen, dem wat hij bekenden voor God. En dat is dat hij bekent Jezus voor deze mens, en wat dat is mens, op zo'n weg dat deze mens Jezus prijzen dat. En dit is wat we willen doen, en dit is wat ik wel moet spreken. We zijn deze 12 stopen niet erg. We hebben die stopen alle genomen. Nu van deze wat die stopt, dat we worden gonen en donen. Stoot op en goed. Dat vingen we meermaal in de Bijbel geschreven. Toen Elia zegt God, dan is hij moedloos weer en aan een boom ligt en wil sterven. Dan zegt God, sto op en go. Toen Mozes zei, dan hij zal die volk Israël uit Egypte uitbrengen, dan zegt hij ook, sto op en go. En zo vingen we meer steden. En dat is van daar aan ons hoofdthema. Dat van daar aan wil ik je moeten spreken en op te stonen en gonen. God heeft je geraad en beroepen, niet bloos om hier vrij zijn als geen God is. Hij heeft ons beroepen om ons brokken en gonen en dat evangelium uitbrengen. De gouden Noorrecht uitbrengen. We denken vielleicht manchmal so, dat is op to de missionaren, oder predikers, oder wer immer, nicht? Some mensen, die doen dat, ja. Ik red mal met een man over deze zaak, wenn die Gemeindes, onze plattische Gemeindes, dat zijn meest alles een beetje zo niet gesloten, ja. Zijn niet meer zo zij als die waren. Ik zie dankbaar dafür, dat zeer veel mensen zijn opgewaakt, levendig geworden. En we vingen nu veel meer wat uitkomen, maar er fehlt nog meer. En ik zei manchmal zo dit, want wie niet worden uitkomen, het evangelium uitbrengen, wer wordt? God wil ons brokken dat toe. En dat we worden opstonen en gonen. En deshalb rede ich auch von, und sagt er, well, das ist nicht unsere Aufgabe, das sind die Missionare Aufgabe. Oder dort hat Jesus zu den Apostel gesagt. Weil ich verstehe das nicht so, wenn es sagt in Markus sehr klar, all die, die da gläubig sind. Weil sind wir von der nicht gläubig? Wenn wir am Glauben sind, dann wird das Ding passieren. Und das ist, was ich Ihnen will Mut merken, das ist der letzte Stopp, wo wir noch gehen, dort wir auch wirklich rüttgehen und schaffen. Weil wo rüttgehen? Weil ich würde sagen, aus unserer Jebungenhet, aus unserer Insel, wo wir bijna sind, ja. Wenn wir losstoppen und vorwärts gehen, wenn wir nicht immer bloß so denken, mir fehlt Help, mir fehlt Help. Oh ja, ik moet me weer buien, ik zie waar leggen, ik moet weer bussen doen, ik moet weer betjanen, weet je wat Hebreeër 6 is ook geschreven. We zijn allemaal op hier met die zaken mal vorwärts gaan. En dat is wat zeugen is, uitgaan en zeugen. Wel, waar uitgaan? Waar wil ik zeggen, nu ons ene zelfgerechtigheid, oder onze ene comfortzone, zeg ik manchmal. Hier heb je dat goed. En ik had me gekrijgt van de gemeente, heb ik een veeklasse gehad, ja. Dat we in de gemeente, wie gleichen da eine sehr feine Städte haben. Wir sehen uns die beste Gemeinde, wo wir handtrafen tun, und da, wo wir Gemeinschaft haben, da tun sich die Jugendkammer, da wird die Jungschar gekümmert, da wird die Kinder gekümmert, und da wird Bruderschaft aufgeholt, da wird Bibelstunde aufgeholt, da wird alles getan. Das ist die Gemeinde, wo ich will binnen sein. Und ich will von der uitroepen, Gott rüt. Nu meine ich nicht Gemeindes verloren, aber mag je die Aufgabe rüt zu gehen und zeker verlorene Schub. Das ist unsere Aufgabe. Das ist, wo Gott berechnet hat, was wir tun wollen.
Ha jo, maar ik zie een businessman. Ik moet mijn geschäft gaan houden. Maar ik zie een vorm, ik wil je straschen. Alle honden en schuldige die we hebben, dat we dat niet doen. Maar ik kan niet de goede toe. We hebben ons een seminar de laatste 3 dagen gekregen van deze goede, ja. Ik kan niet de goede toe, dat is een schuldige. We hebben een fijne zotje, waar ik hier waar holen wil. Da komt een zotje, wat deel, het is niet een biblische zotje, maar het is gelijk een waarheidsmäßige zotje. Hoe zegt hij? Hij wil niet begoofde mensen. Hij begooft de gewählte mensen. Zo, wanneer du best uitgewählt uit de dienstenis, en du hast een vrede in je hart, dan wordt hij die gegeven. Wanneer du best uitgewählt, uitgeroopt, kan we zeggen, het wordt. Uit de dienstenis van licht, nu wordt hij die gegeven. Want als je nu niet gehoord hast, dan go en doe, du hast antwoorden, zijn geven. Ik geloof, we breken niet bloos alle predikers zijn om te geloven dat we kennen waar een mens moedig maken. Dat breken niet bloos mannen zijn wat we geloven, of wat we geloven wat het zullen doen. Ik geloof, jeder gelooft ja, die zal uitkomen en zeugen. Wanneer we nog waren naar het beeld checken doen, we hebben op zo'n weg bekennen en zeugen dat die mensen worden ontvangen Jezus te prijzen. En weet je wat, we hadden een vers dat zegt, Jezus staat en be God voor ons. Klasse 3 vers 1. Johannes schrift daarvan. Eerst Johannes is ook geschreven, dat hij staat aan. 2e kapitel. Hij staat aan voor ons. En we hebben op zo'n weg zo gegaan dat meer mensen worden in Jezus prijzen. En die wordt bij God aanstonden voor ons, weet je wat, en dan krijgen we de kracht. Want Jezus is bij God voor mij en die aanstonden dat, dan hebben we alle kracht wat ons brukt. Dan kunnen we geen zin stonen. En niet plus dat, we kunnen zin daar naar Christus brengen. Dat is onze opgave. En het zeugen besonders als we een grote kracht zijn als. En weet je wat, we reden manchmal van zeugnis. De laatste tijd we hier, hadden een paar Brüder en een zesde die komen, gaf een zeugnis. Sehr fijn. Maar dat is niet alles wat zeugen is. Ons leven is een zeugnis. En ik was something opnemen, waar ik gleich wat in betracht komt. Hast du al die schuld geregeld? Ha. Wer heeft schuld? Heeft mijn hand op. Ja, er zijn nog een paar stuk wat schuld hebben. Hast du die geregeld? Is het in ordning? Dat is wat je denkt. Zo, we reden dan van geldschuld, joh. En de andere schulden, hast du die geregeld? Vraag die mal, hast du dat geregeld? Wanneer du die regelen was, dan best een zeugnis van de waarheid. Gleich lang terug phone me einer, en dan vraagt mij, wanneer zijn schuld? Hij heeft schuld, en moet ik die regelen? Nee, ik zei, de maat is niet de kost. Wel, de wereld wordt zeggen, wie moeten. Maar als je zatzelijkheid, die stappen ons nog maar in jail, wanneer we niet worden holen. Weet je wat, we zijn in jail, wanneer we niet geregeld hebben. Dan zijn we Jebungen. Zo dat zeugnis is, die dingen in orde maken. Maak die een obers, ga naar die obers. Maak die op te die en zeg, hier zie ik. Kan ik die maar irgendwo helpen? Oder da hast du een conflict gehad. Go en maak dat traag. Dat is een zeugen. Dat is een bekende Christus. En dat is te wonderen hoeveel mensen ontvangen God te prijzen. Wanneer maar hem aanwoorden dat die omgeving die waakt op en leeft. En dat is wat een zeugnis is. Ons leven wijst waar we zijn. En weet je wat, dat bijna te leven jetzt schijn. Ik geloof niet dat Jesus een dag heeft waarom aan een zekere dag heeft zet in grabelen, wo zich nog halweg schuld, wo kan je nog halweg alles regelen. Ik geloof dat Jesus zal voorop gaan, verder zetten in grabels en gaan en doen dingen. Gaan vertellen mensen van het heil, van deze vrijheid, van deze vrede. Waar, wel een klein beetje een paar andere beelden bekijken,
dat is een beetje een negatief beeld. Maar dit beeld had ik opgemalt, zo we kunnen zijn, dit hier, dat mol ik allemaal af als ons een het vleeselijke raak. Wanneer die was wegdrijven van die vleeselijke raak, is een zeugnis te God. Dat is waar dat is. Zolang je maar bloos aan die troubles aancheckt en er niet juist terugmerken, dan word je er helemaal met ramwakkelen. En weet je wat, dat geeft depression. Ik wonder dat van de eerste dag zoveel depressed zijn of dat niet meer dat te doen hebben. We checken te negatief naar en alle dingen. Dat is zoals ik waarom we depressed worden. Ja, we hebben dat andere beeld, dat leg ik daar, dat heb ik daar langer laten als dit. Dit beeld is mij zo'n, weet je zijn, het is plus omgedraaid. En dat is wat die jaart. En dat is wat ik junt wel moet maken. We hebben gaan in en down. Dat is China te gering, China te arm, China te groot. Oh ja, dat zijn vielleicht samen, maar ik hoop niet. Maar we hebben ons de hand gesteld, hoe Christus ons heeft aangesteld, en met die moed, waar we gaan en zeugen van hem. En vangen aan dat uit te spreiden. Weet je wat? Ik wens me immer, dat in deze omgeving, dat die mensen willen zijn, hier passiert wat. En weet je wat? Zoals ik naanschik dat tijd. Hier is zo'n mancher Mensch, we zijn hier nu zo bij 10 jaar, niet steady geweest, maar hier een Kotemokjent geweest. Nu mijn aanzicht, ik weet niet hoeveel mensen ik weer opnemen kan, wat werkelijk zum Leben gekommen zijn. Die zeugen. En dat meint niet bloos dat je mij wat zijn, en dat meint andere zijn, dat hier zo'n passiert. Even mensen van uitland, die zeggen, wat je een Kotemok ver? Wel, ik wil nu niet even drijven puchen, maar die ding wat je zegt, wat er zijn einzelne, wat er zijn, mij spetsig zo'n Kotemok vangt dat aan te draaien. Daar entstond een tjoortje op, daar entstonden immer meer gemeentes. De nächste waar zegt, oh ja, dat valt alle te bieten. Dit is de afval wat er zal komen de laatste tijd. Maar weet je wat van afval er is? Van onze Jebungenhet. Daar vallen we vanaf. Oh, we kennen al die negatieve dingen. Maar we denken hoeveel mensen hier zijn doodgeschoten worden van onze plattische Mennonieten de laatste 10 jaar. Dan moet ik zeggen, je hebt alle lachen. Dat is negatief. Dan checken we naar den Erkeljen Kota. Der is er ook, ja. We ons er wegdraaien en we willen mal afwaken en checken wat we alle doen kunnen, wat alle passeren daar. En weet je wat, ik taal je al een beetje met mij overeen, niet? Dan zal ik je de hek halen. Zeg je hek als ik? Wanneer je ook aan je versen leeg zijn als ik, dan word je met zo je veel nou ook van ik doen. Wat daar uit van ik wat doen. Op al die leeg, duimetje, verachten, nog weertveilende, wil ik jullie zeggen, wanneer je weer opstaan en God prijzen, dan worden even de hoge ontvangen op te checken. Al die grote, beroemde, die worden opchecken. Wat jij nu ver? En dat is wat we kunnen doen. En dat is wat we willen doen. Zeugen gaan. Bekennen gaan. Ruitropen. Der Heil aan Christus. En niet bloos dat wat we beleefd hebben. Hast du een ding beleefd de laatste jaar? En go vertel dat. Niet met die op zo'n weg dat je wat God prijzen. Want u hast kunt even vinden. Hey, wer heeft opgeheerd met schmeken de laatste jaar? Heeft me dat. Ha. Einer. Bloos einer? Oh, some van die wel dat vielleicht nicht openbaar en du wirst nicht zeugen, nicht? Aber bist du wirklich dankbar, du hast kunt ab hier mit schmecken. Wer hat kunt ab hier mit drinken, Alkohol drinken? Oh, das ist allmeyer. Preis dem Herrn. Go hier uit en Zeijen dort. Der Herr Jesus, der hat eine Kraft, geen addiction. Das ist ein Ding, wo wir können reden. Oh, wir können auch kochen sein, ja, weißt du, ich weiß, warum macht. No. Wel, we reinen, maar jedes Mal, wenn wir ein Zeugnis sehen, wat er Wort wirken,
als dort, wenn du was een zeugnis geven, dat ons leven Jezus Christus zijn bloot om kruis. Dat is wat mij loshoudt van mijn jamelje Jebungenhet wat ik hoor. En ik had twee dingen gevraagd, ik kon veel meer vragen. Wer heeft kunt loskomen van zijn woord, heeft mijn hand op. Dankzij Herr Jezus. En dat is niet een einfache ding. Weet je wat mij dat kost, los te komen van een woord? Ik deed een haan afwaaien. Dat is wat het kost. Wel, die geschichte heb ik in Friehet verteld. Weet je wat? Dat is zum Lachen. Maar dat wird nicht zum Lachen. Dan sagt dort, dat is een bescheidener jong. Uit wat pakte ik naar haan om kop aan, die takte ik uit hem naast uit, dat hij flappert mir dood. Weet je wat God mij daar wijst? How about die baby, want dat is wat zijn. Wat zou ik ze doen? En dat broek mij ganz hoop. En ik wil God de eer geven dafür. Ik dank God dat we dit ding beleven kunnen. Dat is wel jaren terug. Maar dat is wat je beknijing am Heinerstal. Ik check niet mal als er schiet weer onder mijn knieën. Daar denk ik nog knieën op God en praat, please, help me los. En dat schaft. Van daarom mag ik Herr Jezus prijzen en Jezus am loven voor dat. Wens wanneer ik van daar nog zo dal weer staan, wat wordt met onze familie passiert zijn? Wat wordt mijn vrouw doen? En hier zijn meer wat hangen op houden en zeiden, ik ha kunt loskomen. Zeugt en prijst dem Herrn voor dat. Vertaalt dat mensen dat hij ook worden God loven. Dat is nog helemaal de kracht. Hij deed dan denk aan, wat hij dan? Doe je baken, van daar en ook. Hij maakt die wat dood in de woord zijn. Die maakt hij levendig aan Christus. De kracht is van daar nog krijg zo groot, als die dan weer, wat zegt Jezus? Die worden nog groter doen als ik gedaan heb. Maar dat te bruk wie juist te denken. Je moet zijn dat wat hij doen kan, ja. Hier hebben we nog een beeld. En bloos aan denken en zeugen, ja. Ik had het beeldje daar geweest in de vierde klasse, waar daar niet geweest is. Ik kan nu nog checken. Maar de kost die van daar waren welen, was je dit Christ zijn? Was je dit zijn of was je die? En ik word al aan omgeschreven. Eén is een belood naar Christ. En weet je wat? Wenn dit van daar een belood naar Christ is, dan wil ik te die zeugen van daar. Zo is ik van de wortloos schijn al, kan zeggen, meest krijg 50 jaar terug. Vielleicht ganz. Kan ik van daar nog van zeugen? En ik wil die zeggen, wenn du nog van daar een park op die regen hast. Ik wil dat op zo'n weg vertalen, dat du wordt God prijzen, dat ik kosteloos kom daarvan. Dat is een weg. Waar het brukt in ernst, dat brukt ganz klar te merken, dat ik kan niet. En dan wil ik je vertalen, dat is een weg los. Du kannst een vrije Christ worden. Zo staat er boven is. Ik zie aardig. Ik hoop, du zit dat. Dat du best aardig. Dan gaan we om kruis. Dat is de help. Ik kan ganz alleen im Heinerstal zijn. Oh, de Heiner weer ook. Maar geen andere mensen. Daar weer ik. En daar is waar dit wunder passiert. Waar ik kan van mijn woord loskomen. Hoe had ik die her? Van mij in het vlees. Dat is wat er wittig wordt. Oh, ik kan zeggen, mijn oudere broeder, die nerkt mij maar zo doen, die heeft mij vlammen taal gemerkt. Dat ben direct dat, no. De oorzaak waarom ik dat deed, weer daar ben, wens mijn vlees weer aan controle. En ik word eraan, want dat vlees is de wel ik had, dan voer dat en dat is een hand, dat je er niet. Schledelvloeg naar voet. Wanneer ik me geklaamd had bij mijn bal te losschreven, dat klaam daar, maar eenmaal vloeg die schledel 50 zo weg, dan ging ik in hol hem. En ik zag mal een andere mens wat ze deden. Dan vroeg ik waarom dat dat. Nou, dan schuilt mijn wat af. Van het eingoenen. Haan terug. Weet je wat? Dat is vleeselijk. Dat je weer loskomen van. En dat zijn mijn dingen. Ik kan veel meer dingen vertellen hoe ik die losgekomen van.
En wo ik wel dem Herrn prijzen. Nog een ding wat ik wel prijzen is, dat we niet durven die zorgen op ons nemen. We kunnen alle dag, alle stunden, alle momenten, ja we onze schwierigheden om krijt trouwen en die loslaten. We hebben zorgen. Daar we best losgekomen van die Jebungenhet. We hebben gewonnen en vertalen mensen dat. En weet je, we durven niet bloos van ons vertalen, we kunnen van anderen vertalen. Voor andere mensen zijn vrij, waar daar is de genade van God. Die maakt ons vrij. Zo, de nächste is, dus erfelde Christ. Dit is een belonen, dat is een vrije en dit is een erfelde. En ik wil je van jou dit motor spreken en aanbieden. We hebben niet leren. We hebben opstonden en gonen. Want eerst was opstonden en gonen, dat wordt niet veel stunden, of minuten dieren. Maar die was een belodene kind Gottes vingen. En niet maar bloos een belodene kind Gottes, because nog even zo'n vingen wordt nog niet mal God erkennen. Zijn nog niet kind Gottes. En we hebben dat vertalen. We hebben dat brengen. We hebben het zeugen doen. So dat is een poort wat God van ons werkelijk verlangt. We zijn beroepen daar. Dort in Epheser 4, da zegt het dat we onze beroeping würdig worden uitleven, waartoe we beroepen zijn. So eerstens, we zijn beroepen uit de duisternis zum wunderbare Licht. Tweitens, we zijn beroepen, hij wordt ons ervullen met gaven. En dan als we de genade worden brukken, worden ze gaven aan ons opwaken en we worden schaffen. Ik heb mensen gezien, waar ik manchmal niet mee zuinig wonderen kan wat passiert. We zijn jonge, bekeerde Christen. Waar ik na een 7 jaar Christ een jonge kind. En wat God van de wijsheid en gaven dan aangelegd had. Je wolk, je profeten, predikers, whatever ik wil opnemen, zei wie wat passeren dat. Want hij uitkomen en vangen aan te zeugen. Dat is wat wonder passeren. Ik wil niet nummers opnemen, want ik had niet gevraagd als ik vrede had, maar ik wil meer nummers gaan opnemen, waar ik ganz klaar heb, wat staat je kindje Gottes zijn, en waar der God gewaltig schaft. Mensen bekeren zich, wens wat hij doen. En weet je wat? Dat is wat hij van die wil. En wat mij weet verlassen, deze ding, wie daar we van kleine gemeentenummers reden, wie daar we bloos van de glieden aan Christus reden. Epheser zegt, dat is bloos een geloven. We hebben zeugen met dem. Op wat is das geloven? Op de waarheid. Op Gottes woord gegrond. En dat is rein bloos een tafel. So wat meint dat? We hebben zeugen van deze tafel. Ah ja, maar mij has man kampje op. Nee, niet man kampje. Met een, wat weer het zo een ketel? Of weer het een waterkan? Waarom weer? Die prediker namen damp me am kop. Nou, weet je wat, van zo'n red ik niet. Een tafel is een rein wasching van zin. Dat is bloos een weg dat we kennen van de zin der rein gewaschen worden, eingedukt worden en een bloot Christen, dat we vrij worden. Jezus heeft betoeld en we hebben zeugen daarvan. Dat is de einzige tafel. En weet je wat, er is bloos een God. We hebben dat klaar gehad. En er is bloos een Vader. Dit God is ons Vader. En dat is even ons alle. En dan wordt het gaan hier, wordt het thuis best. Als du in Bolivia, Paraguay, Canada, Mexico, Duitsland, waar we best. Dat is rein bloos een God. We hebben dat klaar gehad. En voor dem wil we leven. En niet bloos dat we voor hem leven. We willen hem laten der ons leven. En ze zeggen, hij is even ons. En hij is aan ons. Geloofst u dat? Dat Christus werkelijk aan die leeft. God zijn Jezus woont aan die. De Bijbel zegt, wanneer we aanglied zijn aan Christus, wat er hoopt is, dan leeft God aan ons. Zo, wanneer God ons leeft, Paulus zegt ook, niet ik, maar God leeft in mij. Christus sterft.
Dat is het leven wat ik ga. En we hebben zeugen daarvan. Nou, de laatste. Ik leg dit aan met dem uit te trekken. En wanneer we zeugen wel met we klaar gaan. Wer heeft zich entschlossen voor Jezus te leven? Geef mijn hand op. Dat is het smak. Je hebt entschlossen voor Jezus te leven. En weet je wat? Ik wil je naar de nächste stoop helpen. En ik wil niet vragen wer er heeft. Maar du niet hast, dan word ik gleich van de Duits. Maar ik vond me traag ongeveer 8 jaar later als ik bekeerd werd. Toen maar eenmaal kreeg ik een bijzondere belevenis. Alleen waar er durch Gott. En daar is waar ik me aangaf dat hij kan durch mij leven. Want wie willen voor hem leven, dat is zeer fijn. De Bijbel leert het ook. Maar ik bij mij ving me nog gelukkig, ja, want ik arm laat durch mij leven. En dat is wat hij Pfizer feier leren heeft. Weet je wat, want wie arm willen laten durch ons schaffen, wat bruk we dan te doen? Ik zei manchmal, wanneer men slag had om een goede wasser of 40 rein waschen. Ik weet niet of je dat beleefd hebt, maar ik beleefd dat manchmal ik dat was, maar ik moet hierop maar draaien. En dan check ik wat is aardig en wat je aan die slagen zei knakt. Kon er niet goed erg. Weet je wat, dit is wat we als kinderen Gottes beleven, wanneer we maar eenmaal vleeselijk worden waren. Dan maar eenmaal schaft dat niet, dan wordt de rand niet meer, en dan worden we aan, wie zijn we aangeknakt. Somebody, irgendwer, heeft ons weggedaan, en we zijn beledigd, en we kunnen niet overkomen, en dan worden we aan, dan wordt de rand niet meer. Wat doe je wanneer de slag geknakt is? Ik weet niet wat je doet, ik weet wat ik doe. Ik neem en vang de slag waar als ik had meer eenmaal draaltje draait, dan maar eenmaal knakt hij aan. Ik ga en draai hem terug en ga ganz wat door die aangeknakt is en strik hem terug en beet hem zodat hij fijn open is en dan kan ik weer waschen. En dit is wat we als kinderen Gods proberen te doen. Dat is slag, want wie willen God laten durch ons schaffen, dan bruk we bloos op zijn. Weet je, het is nog een fijn beeld. We gaan in 1 Johannes 1 vers 5, gelijk vangt het aan. 7 als de vers, waar het zegt, wanneer we im Licht zijn, zoals God im Licht is, dan zeg je, maar dan zijn we op. Dan zijn we een op naar slag, dan kan God alles sterk doen wat hij wil. En weet je wat? Je op naar wie zijn, je gratis als de druk van God zien zie, de dollar beschekt dat. Je maya pressure komt eruit. Je maya griezen je te weg. Van de druk wat er komt. En dit is de opening wat we hebben. En weet je wat? Dat is wat ik je wens. Goed en dood. Stoot op en goed. Maak je klaar. Er zal niet een dag vergaan. Maar ik weet wat haar motor gesproken. Een message gezegd. Nog een dag. Wie heeft al een phone heeft me op? Ja, gelijk. Wie heeft niet een phone heeft mijn hand op? Nou, dat is een paar sterk. Die kleine dingen gaan niet, no? Wie heeft een iPhone heeft mijn hand op? Aha, wat is met hem? Broken? Ja, sure, we broken hem. Ik wil gleich je een opgave op te geven. En ik wil gleich, wanneer je mal een minuten oppassen, hoeveel minuten je een dag iPhone broken. Dat mal een week opschrijven. Wel, dit is met veel verlangt, niet? Maar weet wat God al gedaan heeft voor ons? En ik wil bloos een verslag geven. Daar mal minuten oppassen, hoeveel du daar is. Du kost de iPhone, ze zijn je smaak, maar de minuten, hoe lang die rit is, kost je bloos een calculator nemen, een taal, een top. Maar even een kop kost het ook taal, niet? Hoeveel minuten een dag, dat is maar voor een week, kost het gewoon een week totalen. En we hebben de Bijbel een Engelsje van, daar redt het van dat we zullen tiende geven, ja. En maak me klaar dat wanneer je 100 minuten in een week gebruikt, dan is maar 10 minuten gebruiken, bloos om mensen
Gott sein Heil vertalen. Weißt du das dann? Ein Tienel von deiner Zeit an dein iPhone brücken zu Menschen mutig merken im Christus. Das Neue Testament lehrt alle Zeit. Und ich sehe von der mit ihnen zufrieden mit ein Tienel von der Zeit. Weißt du das? Wie viel mehr Mensages wirst du dann mit checken, als du nicht hast? Wenn du wirklich wirst, auf so ein weichen Mensage checken, dort jana wird Gott preisen. Und ich will nicht sagen, dass du nicht alle Zeit so ist. Das Neue Testament lehrt viel doller, wie soll alles Christus geben. Und alles, was du das, sagt es in Klasse. Alles, was du das, mit werden, mit wirken, dass du alles an dem Namen von uns Herrn Jesus Christus. Dann wirst du eben den iPhone alle 100 Minuten auf so einen Weg brücken, dass Menschen über Gott preisen. Das ist Nummer 1, das ist, was Christus will haben. Na ja, aber dann, wie macht ihr, wenn auch so Messages checken, wenn uns Business, oder wenn unsere Form, oder wenn unsere Mission, oder wenn unsere Kinder, oder wenn unsere Eltern, dann müssen wir alle noch Messages anchecken. Okay, dann da bloß jedes Mal, und ich weiß ein Part bestellen. Dann schrieb so ein Message nur die Company, auf so ein Weg, dass die Gott preisen. Aber was kostet das, wenn das nicht Christen sind? Well, vielleicht war es nicht Gott preisen, aber die waren Frauen. Was meint das? Wenn du bloß schon denken an ein Message checken für deine Parts, und du wirst bloß ein kurzer Satz hängen daran, ich wünsche die Mut in deine Arbeit. Das kostet auch nicht. So gut ist ein Kuffel Wutter. Das sagt man, wie im Namen Jesus waren Menschen Kuffel Wutter geben, da war nicht unbelohnt bleiben. So wird er nicht. Wir lassen mit einem Taupen, ich finde es interessant, er hat ein bisschen zu tun mit unserer, ich weiß nicht mehr, was die heißt, aber Karel seine Frau, hat eine Connection. Und ich höre das bloß, was er tut, ich arbeite mit ihm. Und dann weiß er mir ein Mensage, was er geschickt hat. Und da hat er geschrieben, und darauf fand er früh am Abend. Er hat bloß ein Mensage geschrieben, und dort wünscht er, als Regierung für Chihuahua eine besondere Kraft von Gott, rechte Entscheidungen zu machen, und ich bete für ihn. Und dort wird so viel, dass die früh am Trick fangen. Weißt du was? Hast du da an gedacht, an das tun? Ich habe nicht. Oh, ich kann nicht noch Spanisch, und ich habe nicht der Nummer. Aber weißt du was? Das sind noch Dutzende Menschen, die wir kennen. Und das ist ein einfaches Ding. Wer will mal anfangen? Ja? Wer will mal anfangen? Oh, ich habe angefangen. Wer will vorwärts gehen? Und Zeugen von Christus. Und weißt du was? Dort ist ein großer Port. Und all die, die noch straucheln und noch schwor haben, mit Problemen. Wenn je worden in Sand drehen und doen diese Ding, dann habe je Kraft in all die Problems. Dat is mijn ervaring en mijn leven. Je dalle klaar dat ik mijn tijd God geven, laat arm der ik mij schaffen, je wen je problemen wagen. En dat is wertvoll. Want wie dan manchmal aufnehmen dan in de werk, bloß mal wat anders doen, dan fällt es mir manchmal so, dan krijg ik kaum voor, ik zeg, ja. Fang ich even mein bisschen über meine Früh an zu gehen. Ja? Kannst nicht besser sein? Warum grunzt du? Das kommt dann über Deel, da wo wir noch stehen. So, wer wir noch Arbeit sein, wer wir dort tun, was Gott uns haft. Und das Wort uns Kraft geben. Weil noch ein klein bisschen mehr, der Leib Christus hast du dich. Wie gleiche die zu haben, wie gleichen Jesus, dass uns lebt, dass unsere Sünde betont. Und jeder Mal war, wenn ich bedreckt fällt, ich gehe um Gebet nach Gott, und ja, mit dem Frieden, oh, Dankeschön, Herr Jesus, dass so viel wird. Und betrifft mich da auch andere Menschen, die Leib abzugeben.
Ik had die gehad waar het deed en ik heb die gehad waar het niet deed. Ik was nog manchmal meid van dat. Zo zijn we alle. Ja, we waren meid. Waarom waren we meid? Wij zijn ons vlees. We checken ons vlees. Dan waren we meid. Daar we checken even tuin, wat anderen doen. En die kennen je zo. David sogar zegt, hij vangt mensen aan te strafleven, die mensen wat ganz gottlos werden, dat hij nog zo'n schijne tijd hadden. En hij moest champen en vet en hij moest uitkleven van wem? Van Saul. Zo haben ze het, manchmal zelfs van het even een goede zaak. En daar is krijg waar we meid worden, ja. Wat hebben we zeugen? 2. Korinther 4, 14 en 15, da sagt het, Jezus, der ist gestorben für onze zin. En weet je wat? Jezus wie gehoorzaam bij ons dood. Wel, doen had je ook zijn? Best u wel niet om gehoorzaam zijn bij ons dood? En ik wil nu niet groot den charpel je dood nemen. Maar zum Beispiel, du hast noch ein Problem in deinem Leben, vielleicht, eerst zeg ik schmecken naar alcohol drinken. We kunnen 1000 andere dingen opnemen, waar we kunnen met troubles hebben. Daar worden beleidigd zijn, verbergt zijn en al die zinnen wat er zijn. Was die gehoorzaam zijn, voor God zijn woord, bad die betternis dood is. Weet je wat? Om kruis, daar heeft Jezus onze zonde nageneld en die zonde zijn dood. Geloofst du dat? Kannst du von dort zeugen davon, dass die Sünde ist dood? Und nie Bund sagt, Gott rechnet uns die Sünde nicht mehr an. Na, was da? Kann ich denn Sünde so viel als ich will, als Paulus sagt in Römer 6? Niemals. Wo wirst du, wenn du in diesem Freiheit leben kannst, ohne Sinn angerechnet, bei Gott, wo wirst du, waar du aan dat hij de aanrekenen deed? Wel, ik zei maar hij deed gleich. Maar wie feilen zo? Die sind verflucht, ons wer er hat de Teufel. Next, 2. Korinther 5, 17. Als wer in Christus, dat is een nieuwe mens. En Hebreeër 6, da zegt het, dat wanneer dat nieuwe mens is, dan wordt hij wassen. So, dann ist der nächste sieht, oh, ich kann nicht sehr noch gewaschen. Oh, was ist es dann? Sieht dann gar nicht ein Mensch? Wenn wir nicht vor 2 uns an dem Kuttern andrehen, ne? Wenn wir vorwärts schicken, wenn du nicht gewaschen hast bei nu, dann fang nicht an. Check nicht bloß zurück, was du alle hat so tun, oder was du alle tun hast und nichts hast tun. Check mal vorwärts, was du tun wirst, als Kind Gottes, dass dort passieren, dass Gott mal kann, der ich da dem Knacksmol, ja. Zodat we eraan komen. En vielleicht hast du hier einen Knacks dabei. Some bilje, Gartenschläge, Gordenschläge, die sind so billig, die haben manchmal Tierenknacks dabei. Kostet nicht mal die Schäden abrollen, Knacks die an. Weet je wat, bij Christus hebben we goede Schläge gekregen. Dat hebben we zo'n slag gekregen wat zeer kort bieden kan. En dan is die nog open schild van hem. Die knacken niet gleich aan. En dat is dat wat aan het ziel is, ja. Dit nieuwe leven, dat geeft de volmacht van God. Ik weet dat vele van jullie zeggen, en ik zei zelf zo, ja, ik wens ik wie een volkomener mens als ik zie. Maar aan de andere zijde leg ik dat niet moet te zijn op bloedes. Wens ik kan aan de volkomene macht deel zijn. Dat is mij wichtig als we onvolkomen wie zijn. En eerstens, met zeggen we zijn onvolkomen, dat we zeer veel meer kracht God beschuldigen. Want hij heeft ons gemerkt. Hij heeft ons geraad. En hij heeft ons alle goede gegeven wat ons fehlt. En waarom zeggen we danach, dat we zijn zo onvolkomen? Dan denken we fleischlich. Dat Fleisch is niet mal bloß onvolkomen, dat is teuflisch. So we hebben niet een Zwischenweg zeker en denken zo, met mijn onvolkomenheid wil ik nog zijn God te doen. En ik wil je dit raden, neem God zijn volkomenheid aan je hart aan en laat aan met die schaffen.
dann magst du deine Anvollkommenheit nicht so gut, was wir so viel mal fleischlich bechecken. Und waar we op zijn zum Zeugen. Goed, ik wil Schluss maken. Ik wil gleich, wenn wir abstaan, dan wij nog beten met je. Himmlischer Vater, ik dank dir voor die volkommene Gnade en lief en erlösung, wat du hast. En Herr, ik dank dir, dat du hast de weg opgemerkt voor ons. Dat we kennen van die volkommene Macht zeugen. Herr, mijn gebed is voor al die wat het heren en zijnen. Dat die worden fresh opwaken en zeugen gaan. Bekennen gaan. Dien heil en die genade en die lösungen uitbrengen. Mensen die aanbidden. Omdat die worden die namen verherrlichen. Herr Jezus. Mijn verlangen voor die Herr Jezus is dat durch dien woord veel meer mensen worden die prijzen. Wens du best dat weet. Herr, ik bid voor iedereen wat je is van jou. Dat du ook dem was met die geest aanscheren. Als er nog weer durch deze 12 Stoopen nog niet durchgekomen is. Schie hem aan dat hij ziekt. Als er weer wat er geweest is. Toek je knarret. Schak wem dem abrechte. En Herr, ik bid voor die gerechtigheid aan ons allen. Dat we die worden uitbrengen. Die wat du ons gegeven hast. En Herr, zijn ons. Durch die woord, durch die waarheid, met die geest. Am Namen Jesus. Amen. Freue dich, Welt, dein König naht, mach deine Tore weit, und Gnade reich und Ehrentat, der Herrlichkeit, der Herrlichkeit, der Herrlichkeit. Freue dich, Welt, vom Feld und Flur, vom Berg und Meer, schall der Jubelklang, schall der Jubelklang, schall der Jubelklang. Tag bringt herein der helle Morgen, vorbei der Menschheit nah, sein Zepter